we get it? I think so. Welkom bij mijn allereerste vlog. Ik ben Eline, ik ben 17 jaar en ik woon in Arnhem. Maar niet voor lang meer, want over 2 weken vlieg ik naar Canada om daar naar een high school te gaan. Nu nog even iets meer over mijzelf. Ik hou heel veel van sporten. Ik ga vaak naar de sportschool en ik speel ook hockey. Verder vind ik het leuk om video's te bewerken en te werken aan mijn eigen website. Want ik heb zelf een blog. En wat ook leuk is om te weten, is dat wij een Australisch meisje in huis hebben. En zij gaat hier dus voor 3 maanden naar school. En ja, woont bij ons en doet allemaal leuke dingen met ons. Emily, vind je het goed als we een stukje gaan filmen? Ja, dat is goed. Nou, dit is mijn lieve zusje Emily. En zij woont voor 3 maanden bij ons. En het zijn al haar laatste paar dagen helaas. Maar stel je even voor, wie ben jij? So, I'm Emily, I'm 16 and I am from Australia. En waarom wou je naar Nederland komen? So, I came to the Netherlands to learn Dutch because I have Dutch grandparents. So yeah, I thought it'd be really cool. Yeah. Ze kan trouwens gewoon Nederlands, maar het is iets makkelijker omdat ze nu gewoon reageert in het Engels voor jullie. Maar wat vond je van alles hier? It's been a really cool experience and I really like Holland and I hope to come back again one day soon. Yeah. Maar nu is het alweer bijna tijd, want ik moet me eventjes snel omkleden, want dan ga ik naar hockey. Dus ik zie jullie zo weer. Hallo allemaal, het is nu een paar dagen later en ik ben bezig met mijn koffer. Ik probeer alvast een groot deel in te pakken en ik ga jullie even laten zien hoe ik dat doe. Hier doe ik denk ik al mijn kleding en daar andere dingen. Ik heb al een paar dingen even erin gelegd, zoals een skibril, steltang, dat soort dingen. Dat ga ik nog wel beter inrichten, zodat er meer in past natuurlijk. En dan hier heb ik een deel van mijn kleding. En dat ben ik even aan het uitzoeken. Bijvoorbeeld topjes links. Ja, dat soort dingen. Een paar weken geleden hadden we de laatste bijeenkomst voor vertrek van Travel Active. Daarnaast vind je vliegen nou bijvoorbeeld heel erg spannend of heel erg eng. Wil je heel graag bij het raam zitten, dat soort dingen. Zeg dat gewoon allemaal tijdens het inchecken alvast. Net zagen, kregen we eerst een presentatie en daarna gingen we aan een tafel zitten waar een oud-student dingen nog aan ons vertelde en we konden nog vragen stellen. Dus het is natuurlijk ook super leuk om het van haar kant te horen hoe zij het vond. En ook kregen we een paar spulletjes, waaronder deze tas. En in die tas zit ten eerste een kofferband van Travel Active. En ook zat dit mapje erin. En dat is een mapje waar je belangrijke dingen in kan stoppen. Ik heb alvast mijn paspoort en nog een paar dingetjes erin gedaan. En ook kregen we dit leuke t-shirt. En die doen we ook aan als we naar Canada toe vliegen. En dat is ook super leuk natuurlijk om voor later te bewaren. En ook dit keycord met mijn naam erop. En de informatie. Ja, dat waren een paar dingetjes die ik wou laten zien aan jullie. En ook iets meer over de voorbereidingen. En ja, die presentatie kregen we gewoon nog de belangrijkste informatie. En daarna gingen we ook nog foto's maken zoals jullie zagen. En in de volgende vlog zien jullie mij onderweg naar Canada. Bedankt voor het kijken. Doei!